Ja, het is weer herfst en de bladen vallen van hem jem. Het is ik weer november. En dan komt Sinterklaas. Zou Sinterklaas dit keer wel komen kunnen? Ik hoop je het al. Maar dan eerst even een liedje. Oer Sinterklaas en hoe het er bij u komt. In Wiedmars. Ja, we ben hier in Wiedmassen bij de Moenen. En we hebben hier een paar prachtige doensereskes van u. Zulke. En Daphne. En zulke dag weer kleer om het pesken maar eens... Geweldig. Ik zei de tekst en dan moet je hem thuis mooi oefenen. Zo dat slagje thuis? Ja. Jij hem dat? Ja. Ze toch alle je maar. Geweldig. Nou, dan pak ik de tekst er even bij. En dan beginnen we direct. Je komt maar de gezichten naar mij toe. Dus we beginnen zo. Iedereen thuis ik, hè? Tjoeke, tjoeke, tjoeke. Een locomotief moet loeken. Doen we nog een keer. Tjoeke, tjoeke, tjoeke. De locomotief moet loeken. Kennen we dat thuis al een keer? Mooi. Dan geven we nog een keer. Beginnen nou. Doe je mooi? Dus ik. Zwaaien, zwaaien, zwaaien. De vjukken van de moenen moeten draaien. Nog een keer. Zwaaien, zwaaien, zwaaien. De vjukken van de moenen moeten draaien. Geweldig. Wat ben je hem goed thuis? Fantastisch. Ze ben je goed thuis, hè? Ja, geweldig. Mooi. Hier we naar de volgende. En dit is de allermoeilijkste. Goed opletten. Klappen, klappen, klappen. Klappen, klappen, klappen. We klappen van de Sint van Spanje naar Wiedmassen. Ik ken je niet in die zon en wind. Nog een keer. Klappen, klappen, klappen. Klappen, klappen, klappen. We klappen van de Sint van Spanje naar Wiedmassen. Ik weet net in die zon en wind. Ja, geweldig. En nou oefening.